een gratis feestje vlak voor de grote finale van Idols. Massa's mensen kwamen naar Studio 22 in Hilversum. Welkom bij de Day Before Sterrenparty! De twee finalisten werden bijgestaan door de andere 11 kandidaten uit de liveshows. Met z'n 13e zetten ze de zaal volledig op zijn kop. Oude tijden herleven als de kandidaten hun nummers uit deze Idolsreeks nog één keer aan het publiek laten horen. Maar hoe vond je dit nou met zo'n geweldig publiek? Ja, super. I don't wanna close my eyes. De oud-idolsterren genieten zelf even hard van het concert. Ja, dit was lachen. Ja, het was hartstikke tof. List of afvaller, de zaal maakt het allemaal niks uit. Het is één groot feest. Harm weet zelfs speciaal voor deze gelegenheid zijn teksten te onthouden. Ja, er werd al over ons getwijfeld, hè? Ja, er werd gezegd Harm een non-lyrics band. Maar volgens mij hebben we vanavond wel bewezen dat er niet zo hoeft te zijn, hè? Ja. Tijd van feesten nu voorbij, want deze avond is keihard en maakt duidelijk wie in de ogen van Nederland het grootste idool is en dus Idols 2006 wint. Je hebt de finalisten net samen horen zingen en nu doen ze opnieuw een duet. Maar in dit geval met de allergrootste artiesten die de popmuziek ooit heeft voortgebracht. Rafaella zingt een nummer van The King. En daarom mogen we haar voor nu even de Queen noemen. Don't Be Cruel gaat ze zingen. Hier is Rafaella. Met de King. Journey, wat vond je ervan? Ik dacht even dat ze een paar woordjes miste. Maar... Nee, echt niet. Maar goed, in deze hele lange race maken een paar woordjes ook niet zo heel veel uit. Het toont in elk geval jouw veelzijdigheid, de manier waarop je dit weer zong en aankleedde en je eigen interpretatie aan gaf. Heel erg goed. Henk-Jan.
Nou, het is natuurlijk ook hartstikke lastig. Ten eerste is het redelijk uniek dat je met Elvis Presley mag zingen. En dan ook nog in een toonsoort die hem beter ligt dan jou. Dus ik vind het niet zo erg dat je dan af en toe een beetje zit te zoeken van... oh ja, welke toonsoort moet ik zingen? Moet ik tweede stem zingen? Ik vind het hartstikke leuk hoe je het hebt gedaan. Echt, je bent goed. Dankjewel.